Hey, dat gezellig dat je er ook weer bent. Hier in het museum van de verloren gegaane tijd. Oude teksten en gedichten. Ik heb er hier eentje van 4 maart 1998. En het heet Het Plattelandsverhaal. Vroeger woonde ik aan de oever van de Rotte tussen Delft en Overschie. Dobberend op het water, luisterend naar eendgesnater, denkend aan Holland, melancholie. Piet Pelle met zijn gezellen fietste dagelijks op de dijk. De molens draaiden op de wind en ik hoorde van Dick Trom 's avonds voor het slapen gaan. Oh, wat was die jonge oliedom. Toen we verhuisden naar de stad, geen plek meer aan het water. Getjilp van vogels hoorde je niet meer. Windekind was nu vervangen door lawaai van de straat, vervuiling, fabrieken en verkeer. Meneer de Uil, die las het nieuws, met kromme blauwe tenen. We dronken limonade met prik en we werden ouder en de wereld draait maar door. En dat het zo niet langer gaat, dat wist ik. Nu heb ik geen woning. Ik heb geen pand ergens op platteland tussen Hoge Zand en Sappermeer. En ik kijk door mijn raam, dan zie ik bonte koe hier staan. Ferme jongens hebben die meisjes, meneer, bekijk Anna 5. Die heeft uiers aan de lijf. En de dikte van die spenen moet je voelen. Marie 4 en Bertha 6. Die zijn gek en hebben stress. Maar een melk geeft de meeste kilojoule. Vroeger woonde ik aan de oever van de Rotte, tussen Delft en Overschie. En zag ik een blauwbulgorgel dik genieten, bij Kees Pudding op zijn knie. Maar ik pak een boek, een van de bovenste plank, en ik lees voor uit Dikkie Dik. Onschuldig en onbedorven, maar dat het zo niet afloopt.